Wo met die envelop mensen? Ja, ben ik ook. Stoeken ervan. Ik heb het dicht zo. Maakt toch niet uit. Wat maakt dat goed? Steek op. Ik ben eens met de vrouw nog bij haar gaan kijken. Hè. Ik ben eens met de vrouw nog bij haar gaan kijken. Die worden wel een beetje dik, hè. Ja, maakt het niet zo goed. En toen was die aan 3 bij Oudje Schoots. En dan zei hij van, dan komt hij net die radio. Ik zeg, dan vult ze me gedaan, of dan vult ze me niet zoveel. En dan gaat er horen dat die dikke koontje. Een paar dagen daarna wordt overzet ze van, ja, het is goed opgenomen, zei ze alleen eens de dingen af moeten zetten. Geluid. Dat heb ze nog niet. Zo hè. Ja, ik zeg, die bent er veel te vet. Maar ze moesten maar lachen. Ja, ik heb toch ook een dikke paan. Ze kreeg toch niet goed weer als ik dat in de zei. Vorige week sting ik even in de deur. Komt ze een meidje met een schummel. Die moest dan niet naar binnen, zei ze door poortvrij. Ik zeg, ben ik dan nog zo dik? Dan moest ze toch lachen. Heb ik gebroken en gekweetst, man. Nou ja, nee, ik heb gepiept. En ik had geflikkerd. Ho. Dat heb ik van genoten. Wat zeg ik dit dan? Is dat dan schat? Nee. Het begint goed te gaan. Netjes. Op het dorp. Dus ik zeg je auto dan goed. Dat is gewoon bedoeld. Zoveel waren. Ik gewoon als dat klaar is. Als ik hem op kan laaien, want ik kon er geen hoge storm in die gevlochten hebben en ik weet niet wat allemaal.